Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Ja, goeiedag kijkers van Kulturo TV. Hier zijn we weer met een speciale aflevering. We zijn hier te Almere. Ja mensen, je weet het, de Kulturo TV daarom precies is het special. We zijn bij Biofood, biologische groentekwekerij. En je weet het, alles maar loba sop ropo, loba antrua, okro sop, jongen. En we weten het allemaal. Hoe zouden we doen zonder al deze lekkernijen? Gelukkig is het zo dat we ook hier in Nederland ergens kunnen zijn bij groente en kwekkie. En vergeet niet, biologisch is altijd goed, hè? Tegenwoordig tegen winkri om een je pai om een doekoe. En als je uit Suriname komt, boy, je hebt saskepel moro lang a groente. Maar vandaag zijn we hier te Almere, Biofood, biologische kwekerij. En dan gaan we hier twee bijzondere mensen interviewen. Goeiedag meneer, wat is uw naam? Guno Marengo. Gino en mevrouw? Orsino Bonam. Oké, goed, welkom. Wat doen jullie hier? Nou, wat wij hier doen is tussen de komkommer van Bob van der Voort planten wij de Surinaamse groenten. De Surinaamse groenten. Oké, maar hoe kom je op het idee om dit te gaan doen? Wat is de inspiratie geweest? Nou, het is een lang verhaal. Ik ben een aantal jaren geleden in een depressie geraakt. / burn-out. Daar kwam hernia bij en diabetes type 2. Ik ben mijn baan kwijtgeraakt toen de tijd. Ik raakte thuis, ging de deur niet uit, jaren thuis geweest. En het scheelde niet veel of ik was opgenomen. En op een gegeven moment moest ik toch wat om mijn huis uit te gaan, want agorafobie speelde ook een rol. Dus dat betekent pleinvrees. Ik kwam de deur niet uit. En dat was het begin, of het einde van het begin, of het begin van het einde, hoe je het wil noemen. Ik zag het niet meer zitten, ik bleef thuis. En op een gegeven moment dacht ik van, ik moet eruit. En toen kwam ik bij onze volkstuin in de Kas. Dat is een paar percelen verder. Daar begon ik te planten. Maar voor ik dan verder ging, moet ik ook vertellen, want Orsine staat hier naast mij. Toen ik zo ziek was zij vanuit haar expertise, ze werkt bij de zorggroep, kon ze mij eigenlijk verzorgen. En dat was eigenlijk het begin van onze vriendschap. Oké, dat is heel mooi. En dat is wel bijzonder dat u het heeft gezien, dat u het voelde en zei van nee, hier moet wel iets mee. Dat klopt. Nou, toen ik bij Guno kwam op huisbezoeken, was het, Guno was helemaal van de kaart. Net wat hij verteld, dat hij dus geen migraine, diabetes was en helemaal de weg kwijt. Hebben we hem weer op geholpen. En later kwam ik hem weer tegen hier in de Kas. Door hem eigenlijk een volkstuintje genomen. En zodoende hebben we samen daar gewerkt. En toen hij daar vandaan kwam, ben ik maar achter hem aangekomen hierheen. Dus zo is het gekomen dat we nu samen hier werken. Dat is fantastisch, want ik heb wel even mogen spreken daar in die kasten waar we straks naartoe zullen gaan. En mensen, jullie gaan genieten, want misschien is ook maar. Misschien is het groot. Dus we gaan zo meteen die kant op. Maar wanneer bent u naar Nederland gekomen? Oteng, Ika, Holland. Waar bent u geboren? Vai Grokong. Vertel het een beetje. Nou, geboortedatum is 1960, dus bouwjaar 1960. Nou, ik kwam naar Nederland toen ik denk 18, 19 jaar was, kwam ik naar Nederland. Nou, zeg maar mijn opleiding gedaan, MTS. En het mooie was, vanaf rond 79, 80 kwam ik hier in Nederland. En 6 jaar later was ik de eerste politieman hier in Almere. Maar dat is een drive, hè. Ik zal nooit vergeten, de woorden van mijn vader. Kennis is macht en zorg gewoon dat je van niemand afhankelijk bent. Dus die drive is altijd geweest. En na een paar jaar politie
had ik zoiets van, nou ja, dat kan iedere gek doen. Ik heb meer in mijn mars. Toen ben ik zeg maar in Amsterdam rond 1990 ben ik begonnen als milieuinspecteur in Amsterdam. En dat was eigenlijk het begin dat ik zeg maar overal kwam, ook in kassen. En daar had ik zoiets van, wauw, dit wil ik ooit wel doen. Als ik ooit de ruimte krijg om de Surinaamse groenten te kunnen verbouwen in een kas, dat wil ik gaan doen. Dus die droom, zo is het gaan lopen. Totdat ik inderdaad die ziekte kreeg en ik kwam hier bij Ron in die kas. En op een gegeven moment ontmoette ik Bob van der Voort. En ik vertelde hem mijn droom. En ik zal het nooit vergeten. Het enige wat hij zei van, weet je wat, pak je spullen en kom bij me. En dat was eind 2020. En vanaf 2021 ben ik hier. Oké, dat is wel leuk en goed dat er, maar dit is zeggen we dan, hè? Er zijn nog goede mensen op aarde die elkaar helpen. En in Suriname heb je het vak zo'n beetje geleerd? Of hoe is het, hè? Suriname een beetje geleerd? Ja, mijn oma, ze is nu wijlen. En ik zou zeggen van oma, thank God, dank je wel, dank je wel. Zij heeft mij de kneepjes van het vak geleerd. Weet je, vroeger dan ga je als kind naar je oma, 5, 6 jaar. En het leuke is, dan maken ze het heel mooi. Want weet je, 's ochtends dan had je je kaplaarzen. Ze maakten wel je ontbijt klaar, weet je, dat soort dingen. En dan mocht je met oma naar Bakagrong. Ja, zo noemden ze het, toch? Ja. En ondanks het feit dat het heel hard werken was, maar die mensen maakten het zo leuk voor je, dat je geen zin hebt om weer naar voren te gaan. Dus je bleef daar en zo heb ik het eigenlijk het vak kunnen leren. Zodat ik het hier later, merk ik gewoon, ja, heel veel mensen zeggen, je hebt groene vingers, maar het heeft altijd in gezeten. En daar ben ik heel blij om. Heel mooi, prachtig. En dan ga ik even met mijn vrouw weer. Wat is uw taak een beetje samen? Wat doen jullie samen? Wat doet u precies? U heeft ook groene vingers, neem ik aan. Ja, nou, ik moet wel zeggen, ik leer heel veel van Guno hoor. Want ik heb wel groene vingers, maar Guno is de basis. Hij weet precies hoe dingen moeten. Dus wat doen we samen? We beginnen eigenlijk thuis al te zaaien. Ik heb zo'n kast thuis. En daar beginnen we dus al van alles en wat te zaaien. En van Guno leer ik dus hoe je moet dieven, opbinden. En ja, ik moet ziektes kunnen herkennen. Dat herken ik nog steeds niet. Maar dat leer ik allemaal van Guno. Dus dat is een beetje wel mijn taak. Wauw, mooie samenwerking hier, mensen. Ik ben benieuwd, we zijn nieuwsgierig om naar binnen te lopen, om die kasten te gaan zien. En we willen zien, we gaan jullie volgen. De camera blijft draaien. Als jullie zeggen van, als je iets tegenkomen, schroom niet, vertel. Want we zijn benieuwd. We gaan de kasten in. Biofood, mensen, we gaan nu naar binnen. En we gaan kijken. Ik zie een prachtige foto daar, hè? Daar op de achtergrond. Hier hebben we sinds een paar maanden. Sinds een paar maanden hebben wij hier een klein tokeltje. Want we geloven nog steeds in dat wij straks een tokeltje kunnen beginnen. Dus ik heb mijn voorbereidingen getroffen om hier in de toekomst ons eigen tokeltje. Hier zie je foto's van onze klanten, een van de klanten, een aantal fotografen die hier ooit geweest zijn, die hebben foto's gemaakt. Ja, op zich heb ik hier onlangs in Radar Plus gestaan. Dus ze weten ons overal en ergens te vinden. Deze foto was heel mooi, dat is in 2019 gemaakt in het kader van Dutch Food. En daar staan wij, daar vertel ik ook iets over de Sopropos. Nou, die is goed tegen diabetes type 2. Sinds ik de Sopropos gebruik, heb ik mijn medicatie gehalveerd. Dus dat is een opsteker, niet alleen voor onze Surinaamse mensen, maar ook mensen in Nederland die diabetes hebben. Veel Sopropos gebruiken. In tegenstelling met andere tuinen is dit een productiebedrijf. Wat je ziet is hier links, rechts zie je de kratten, dozen
van de komkommerteelt. Want deze kas, hier telen ze zeg maar biologische komkommers. En tussen de komkommers door laveren wij met de Surinaamse groentes. Dus hier breng ik jullie, kunnen jullie kennis maken met de kas van Biofood. Waar wij, Orsine en ik, de Surinaamse groenten verbouwen. En ik verwelkom jullie meteen met, inderdaad, hij noemde het net al, de sopropo. En hier zie je al hier begint het. Hier zie je ze. En het leuke is, alle Surinaamse groentes die groeien hier. Tot hier de alata peper, zie je dat? En dan gaan we inderdaad verder. Hier zie je een deel Madame Jeanette. Madame Jeanette. En hier zie je, het mooie is, daar heb je de gele Madame Jeanette. En hier heb ik de chocolade Madame Jeanette. Dat is een experiment en het is gelukt. Maar dan gaan we het zo doen, even, je hoeft het niet te proeven, maar je mag wel aan ruiken. En jij mag zelf je mening geven. Oh my god! Ja, en dit fire. Dat fire. Hier heb ik de rode Madame Jeanette. En dan gaan we terug de sopropo. Je hebt verschillende rassen, hè? Dat moet ik inderdaad, want straks ga je nog meer rassen zien. En hier, dan pakken wij die adjumas. En dan lopen wij inderdaad verder. Hier zie je weer een ander ras. De witte ras. Maar sopropo blijft sopropo. Je moet het zo zien dat zeg maar tijdens de slavernij dat uit Azië, uit Afrika gekomen is. En zo zie je het gewoon dat wij verschillende rassen hebben die wij hier verbouwen. Hier zie je eentje, en dat is het leuke, wat in Suriname zullen we het ook kennen. Maar hier zie je het verschil in temperaturen. De temperatuur overdag en de temperatuur 's nachts. Daar zit een heel groot verschil, waardoor de sopropo zeg maar sneller rijpt. Maar op zich niks mis mee, want wij gooien het niet weg. Wij maken, zeg maar net als de gembershot, maken wij de sopropo shot. Dus dat is eigenlijk de bedoeling, dat wij het ook aan de man brengen. Sopropo shot. Oké, wat kunnen mensen daarmee doen? Zeg het maar. Nou, in wezen is hetzelfde. Het is goed tegen diabetes, maar ook goed tegen hoge bloeddruk, tegen andere ziektes kun je die gebruiken. En het leuke is, dan kom je gelijk in de... Kijk, dit is mijn entree, maar ons echte werk begint hier. Hier zie je, nou die kas is 14.000 vierkante meter. En toen we hier kwamen, toen zei Bob van, ik heb 2 stukjes voor jullie. Dit stukje, dat is 67 meter lang. En 67 meter lang, dan zie je... En dan zie je weer een prachtige ras. Kijk hier, en ik denk dat de Surinaamse mensen zullen schrikken. Kijk. Wauw. Wat er hier groeit. Is dat zo? Zo. Heerlijk, man. Kijk. Zie je verschillende rassen weer. Kijk, zie je? En dan lopen we door, maar daarnaast zie je dat wij niet alleen... Wij gebruiken de ruimte optimaal, want dan zie je de sopropo hier hangen, maar kijk wat je hier hebt. Tailleblad. Dagoblad. Kijk wat... Tailleblad, kijk. Ja, man. We doen niet onder voor Suriname, hè? Nee, helemaal
Nou, niet hoor. Hé. Doe. En het mooie is, de temperatuur, ja, Bradangasa. Ja, De temperatuur hier, het lijkt alsof ik in Suriname ben. dit is mijn dagoblad. Dagoblad. Je ziet het hoe het groeit. Nee. De temperatuur. Ja, je voelt het zelf, hè? Met 4 temperatuur, ja. Hoeveel graden aan dit bij? Hoeveel graden is het hier binnen? Ik denk dat het op dit moment is het 22, 23, misschien 24 graden. Oké. En het leuke is, dan breng je het door, want hier heb je, en dat, sinds vorig jaar komen mensen dat zoeken. Dat is de gomawiri. Ai, In Suriname heb je de gomawiri. kom maar weer. En dat groeit hier ook. Prachtig beeld. Kijk. Fantastisch. En dan gaan we even tussendoor. Ik kan je aan het eind laten verder kunnen gaan. Ja, we moeten nog heel ver naar achter zeker, maar het is hetzelfde beeld. Nee, maar we hebben achter ook nog een stuk, maar hier wil ik je de oker laten zien. Dus dan gaan we, kun je dit hier even? Je kan. Ja. Als je hier, Oldolder. ja, toch? Ja. Ja, lukt het? Diana, kom je hier? Ja. En kijk, wat je hier ziet, dan kun je ook wel zeggen, kijk. Kijk, dat is de oker. Okro. Ja, Voor die sweetie okro ja. bravo bij. Alleen die laat ik voor het zaad. Aha. Want dat doen wij ook. Dat is iets wat ik doe. Ook onze zaden zelf maken. En zie je allemaal okerbomen. Die produceren van alles en nog wat. Dus wat dat betreft ben ik alleen maar blij omdat ik het hier kan doen. En ik doe het hier niet als zijnde een handelaar. Maar wat ik vertelde, ik doe het hier, of wij doen het hier als een stukje therapie. Maar tegelijkertijd proberen we zeg maar, die biologische groenten aan de man te kunnen brengen tegen een betaalbare prijs. Dat is voor ons voldoende. Ja. Dat is voor ons belangrijk. En het belangrijkste is dat we lol hebben. Orsine en ik we hoeven niet meer te werken. En dit is onze hobby, onze passie. Dit is een stukje sopropos en oker, gomawiri en tailleblad. Maar ik heb nog een stukje achter. En daar kunnen we de antroa, boulanger, peper, tailleblad, kousenband kunnen we vinden. Oké. Nou, Dan gaan we wat je hier aan, behalve ons stukje, wat je hier ziet, is zeg maar de komkommer aanplant van Bob van der Voort. Dat is zijn core business. Die kas is 14.000 vierkante meter. En een groot deel beplant hij met zijn komkommer. Staan hier 20.000 komkommerplantjes. En we oogsten, schrik niet, tussen de 60 en 65.000 komkommers in de week. Wauw. Dus ze gaan overal en nergens gaan ze naartoe. En het leuke is dat wij tussen de komkommers de Surinaamse groenten verbouwen. En het voordeel wat wij dan hebben is dat de komkommer gedurende de groei, dat de verwarming aanstaat. Dus eigenlijk maken wij gebruik van de warmte hier in de kas om onze Surinaamse groenten goed te laten groeien. En het belangrijkste is dat in deze biologische kas dat er geen troep gespoten wordt op de groenten. Dus geen pesticiden of dergelijke. Alles is biologisch. Zelf, je ziet het hier, en dat is het mooie. Tussen de komkommer zie je ook de badji groeien. Hè? Als we gaan schoffelen, want alles gebeurt met de hand, dat is de badji. Dat is de fijne klaroen eigenlijk. Maar dat het als onkruid gebruikt wordt, maar onkruid bestaat niet. Dit is alleen maar mes voor de grond. Dus wij spuiten hier geen troep. Dus dat is het mooie. En je proeft het ook weer in je groenten. Ik proef het, maar ik denk onze klanten die komen hier en die genieten van. Want ze blijven komen. En dat is het belangrijkste. En het leuke is, ja, ik zal niet zeggen dat wij een zwarte joden zijn. Maar alles wat wij
wat vrijkomt, planten wij vol. Bob kwam onlangs bij ons dat hij een ruimte had. Hij had een ruimte dat hij vrij had. En hij vroeg Orsine en ik wat we mee konden doen. Nou ja, zeg maar, maak het vrij voor ons. En dan zal ik je hier brengen, kijk wat we gedaan hebben. Wij hebben hier oker geplant. We hebben hier sopropo geplant. En 6 weken geleden, hè, schrik niet, 6 weken geleden. En moet je kijken, kijk eens. Kousenwand. 6 weken geleden, hè? Gezaaid, hè? 6 weken geleden. Onze kousenwand. Fantastisch, geweldig. En de Surinaamse spinazie. Kijk maar. We zien. Zeg maar, daar heb je de klaroen. Maar dit is 6 weken geleden. Maar we gaan naar achteren. En daar hebben we nog een groter deel. Maar je ziet het hier. Af en aan. Kijk, de kousenband. Leuk hè, 2 soorten. Maar ze zijn beide lekker. Heel mooi. Ik zou zeggen van, nou kijk, het leuke is, ik geef altijd aan de... Proef maar. Nou, proef zelf maar. Ja, heerlijk. Je hebt 5 kraak toe in mijn mond voor jou. Ja, zoetie, mensen. Het is nou echt een sopropo. Ja hè? Kousenband, hoor. Kousenband. Jo, als dat niet zo dadelijk dat... Ja, omdat je kijkt je ogen uit hier, mensen. Dan hebben we nog een deel. Nou, hier zijn we in het andere gedeelte van ons aanplant. Hier zien jullie de Antroua. En ik moet even wat verklappen. In tegenstelling met de temperatuur van Suriname. In Suriname hebben wij veel meer zon dan in Nederland. Hier hebben we veel meer licht dan zon. Vandaar dat u ziet dat de bomen, Antroua-bomen, peperbomen, boulangerbomen, die zoeken het licht op. Dus, nou ja, we hebben ze als heel klein plantje geplant en nu zie je dat die waarschijnlijk bijna 2 meter hoog is. Maar ze blijven produceren. Je kunt zien, de Antroua, kijk maar, ze blijven vrucht geven. En dat is de reden waarom de bomen zo de lucht in gaan, zo hoog zijn. Wij gaan even zoeken naar onze boulangers. Kijkt u maar, hier ziet u onze boulanger. Hier verder zie je nog meer. Kijkt u maar, mijn boulanger, 100% biologisch. En als u verder komt, dan ziet u ook onze Antrouas. Onze Antrouas ziet u hier. We hebben heel veel geoogst. We lopen tegen het eind van het seizoen. Maar je ziet het is... Maar hier zag ik eentje, kijkt u maar. Kijk, verser kan het niet. Kijk. En we gaan verder lopen. Ziet u, dit is ook de 67 meter geplante Antroua, boulanger. Kijk, hier zie je ze mondjesmaat, ze komen nog. We hebben nog een klein maandje. Hier ziet u ook nog de Antroua. Mensen, je weet niet wat je ziet, proeft. Als een sweetie mine tak nengre zo, maar als een sweetie verschrikkelijk. Ja.
Kijk, hier zie ik weer, hè? Dus binnenkort kunnen wij weer oogsten. Hier zie je. En hier loopt het ten einde, maar aan de Takamangba. Hier hebben we de Surinaamse spinazie. Dus dat groeit hier ook. En we gaan en dan gaan we hier tussendoor. Kijk, hier heb je onze Surinaamse soepgroenten. En je mag gaan ruiken en zeggen of het wel... Aan, zover. Ja, hè? Dat is meer denkbaar. Ja, man. Dus nou, jongen, ik heb het assange in die bruine bonen. Ja, zo zie je allemaal. En dan gaan we hier tussendoor. Want dan kom je bij de pepers. Het tailleblad hebben we daar. We hebben de pepers, adjuma. Madame Jeanette. En zelf een experiment ben ik hiermee bezig met die alata pepere. En dat is ook gelukt. Dat is het mooie van dat je hier binnen in de kas met deze temperaturen bijna alle Surinaamse groenten kan verbouwen. Alleen is het zo van dat je niet het heel jaar kunt telen. Je kunt telen als de temperatuur zo hoog is. Maar zeg maar medio oktober, dan moeten wij weer mee stoppen. Omdat het kouder wordt en vanwege de gasprijs kunnen wij het niet om het heel jaar Surinaamse groenten te telen. Maar de tijd dat wij hebben, telen wij dat. En hier loop je langs de pepers, allerlei kleuren en geuren. En kijk hoe mooi. Daar zie je de Madame Jeanette. Kijk maar. Ja, Orsina had het in het begin van de opnames over het dieven. Kijk, hier geef ik even een masterclass, even snel. Als je dat zo laat, prima. Maar een plant moet je met liefde, je moet hem liefde geven. Je moet hem, wat doe je ook? Je moet hem dieven. En dieven is niks anders dan dat je hem de bladeren weghaalt om die vrucht zelf licht en lucht te geven. Waardoor hij zijn kleur krijgt, zijn gele kleur. Dus eigenlijk, maar dat is het werk wat wij allemaal, als je alle bomen ziet, wij doen het met z'n tweeën. En ja, je had het al gevraagd. We zijn geen jonkies meer. Nou ja, ik ben 63 en Orsina is 70. Dus ik denk dat wij per dag zo'n 20 tot 25 kilometer lopen. En dat is de reden waarom wij hier werken op bestelling. Mensen moeten de groenten bestellen bij ons. Want wij kunnen niet af en aan lopen. Op het moment dat wij dat gaan doen, dan gaan we van ons stokje. Dus dat is de reden waarom wij dat op dit moment doen. Maar wellicht dat als wij gaan groeien, dat wij misschien personeel in dienst nemen. Maar dit doen wij allemaal nu hobby. Er zit geen verdienmodel aan. Wij doen het omdat wij het leuk vinden. En de bedoeling is ooit wel als we gaan groeien, dat ik hier zeg maar mensen met psychische klachten, burn-out, ook wil helpen. Snap je? Dat ze geen medicijn gaan gebruiken, maar dit is mijn medicijn. Dit is waarom ik mijn medicatie gehalveerd heb wat betreft mijn diabetes. Dit is allemaal, kijk, dit moet allemaal, van de week moeten wij allemaal mee beginnen. Allemaal gaan dieven. Dus je ziet het is niet alleen het planten, maar het is ook het verzorgen van je planten. Snap je? Als de mensen het in hun maand krijgen, weten ze niet wat een werk aan vooraf gegaan is. En dat is het meest belangrijke. Kijk maar, hier heb je de adjuma's. Kijk maar.
Dit zie je allemaal. Tussendoor plant ik ook een tomaat. Tomaten. Kijk, en hier zie je de rode Madame Jeannette. En dan gaan we hier naar de tailleblad. Doe niet onder voor dat van Suriname. Loekoedenblad. Maar boterzacht, hè? Boterzacht. Dat ook een beetje tessie? En kijk aan je rechterhand. Heb je de klaroen? Klaroen. Ja. En ook aan je rechterhand zie je ook nog een 67 meter kousenband. En dit met z'n tweeën. Maar naar lobby, hè? Het is geen werk voor ons. Ja, want als het werk zou zijn, moet stop. Maar het is een hobby, lobby. En ik ben blij dat ik het kan doen. Ik heb hier met doen voor mezelf, maar ook voor mijn gemeenschap. Dat eigenlijk, if they can join me, weet je, of ons, hoe mooi zou het zijn om in ieder geval meer ruimte te kunnen genereren hier. Want daardoor ziet die ondernemer dat we meer moeten gaan groeien om de vraag aan te kunnen. En dat zou heel mooi zijn. En wie weet of ik hier in de toekomst zal zijn of blijven. Maar we moeten expanderen. Maar voordat ik stop, Inoshimi Bitawiri. Kijk, onze Bitawiri ook. Waar er heel veel vraag is. Bribi in de ye yo nak salek biggie boy. College firi leki fast na in one biggie boy. Karja jane mi bala sano go chin sweetie boy. Alas masai bina almighty ja picking boy. Man no forget if seka you seeking boy. Want that now one shake. Believe, believe, yeah. In your culture me see. Believe, believe, believe. Ino mezana ipuri me sing again. Take you krabasi ano shake. Masa pemba ano shake. Begadoti ano shake na tampumpu iala. Me sing again. You kulturu ano sheng. Karanana ano sheng. Praise Almighty ano sheng. Ma afrontu kulturu inom dweng again. Wat tu forget pranasi. Tu bigeler nyakasi. En unom firwa fasi. Tone ere sawani. Almighty megitangi. Maskis refa besani. En if Almighty nefa stondu da im klima pasi. Want we heilig gegeven. Wou nou heilig niet eens. Amar. Biofood, mensen, ik ga naar Cassie en ik kan jullie vertellen, het is fantastisch. Het lijkt alsof ik even in Suriname ben. En natuurlijk, ik kan niet weggaan, hè, dan de Tessie. En ik ben zo dankbaar dat we hier mochten zijn vandaag. Ik heb genoten. Ik heb mooie dingen gezien. Ik heb dingen geleerd. Sansam no besabi. En dat heb ik vandaag gehoord. Mensen, ik laat jullie nogmaals zien. Dit zijn de mensen. Dit lukusa met Chichaba. Jong, Matego, eerlijk. Het is een verrassing. Niet getreurd. Hoe maar vindt, maar ja ook toe. Want het is hier. Het is hier in Nederland. In Afghanistan weet ik veel die hel. Leg ja de. Dus mensen, nogmaals. Waar kun je deze mensen bereiken? Nou, bij Biofood, Guido en Orsine. Hugo de Vriesweg, nummertje 20. En ik zou zeggen, nou ja, telefoonnummer is 06 308 22588. Nogmaals 06
30822 588. En ik zou zeggen, mensen, wij werken op bestelling. Omdat we met z'n tweeën dat moeten doen. We hebben geen personeel. Wellicht als wij in de toekomst groeien, dan wel. Maar nu op dit moment is het hobby / therapie. En ik hoop dat jullie ons kunnen vinden. Jullie mogen ook op mijn Instagram. Dat is Sranang Groentu. Niet OE, maar UU. Sranang Groentu. SRANAN-GRUNTU. Daar kunnen jullie ons volgen. En dit is onze folder. Jullie mogen komen, mensen, maar niet massaal, want wij kunnen het op dit moment niet aan. De vraag is veel te groot. Wellicht volgend jaar vanaf hopelijk juni. Wij gaan nu even nemen we een break van een paar weken. En vanaf oktober gaan wij in ieder geval al beginnen met het zaaien. Dus dan kunnen we elkaar hopelijk juni zien. Maar ik zeg het verkeerd, nee. Jullie zijn ook welkom vanaf oktober, november. Want dan planten wij hier de amzooi en de paksoi. En samen maken wij gezouten amzooi. Kunt u hier ook krijgen. Nou, wij danken Cultura TV voor de mogelijkheid. En ik zou zeggen, ciao ciao, tot ziens. Bye bye. Nou, ik sluit me aan bij No. Dankjewel mensen. Nogmaals, Yeshi. Cultura TV zegt bedankt dat we hier mochten zijn. Appreciatie, we hebben gelopen. En natuurlijk, we zien jullie graag weer. Hè? En natuurlijk, biofood, biologische groenten mensen. En dat is, je weet toch, biologisch, dat wordt aan de spoit die next. Zo gezonde voeding, gezond. En nog eens gezond. Dus steun die mensen, maar ja, maak het bekend. We moeten het weten. Biofood, biologische groenten, kwekerij. Cultura TV, speciaal voor jullie. En je weet het, if once aan de bereik je Cultura TV, bel maar. Ja? Oké, tot een volgende keer. Bye bye.